is koffie, er is koek. Dus is er besloten van om daar een maaibeheer op toe te passen, wat ook ecologisch is, waardoor we meer soorten grassen, akkerplanten en dat soort zaken worden. Alleen ik heb geen splitsing hier, dus dan wordt het te hard en dan gaat hij breken. Het werkt samen als een soort pijl. Probeer het maar. En dan kan ik een mooie breedte meenemen. Ja, je moet echt door die hoge stand. Ben je Vledderveen? Ben je Vledderveen in de wedstrijd? Rondgedrukt. Ja, dan mag het voetje weer naar voren. Keurig. Ik zie daar de vakman. Ja. Misschien kan je ook nog eens een andere zijs proberen. Staat ze weer. Kijk, als je bijvoorbeeld dit eilandje kan even laten wat het is. En voor de rest kun je zo. Kijk nou, het is een rijk gasland achter. Feitelijk waar we nu naartoe gaan laten. Bepaalde nachtvlinders, die houden heel veel verklapingen, dus heel veel nek. Nee. Het is net mooi, hè, zo'n dag eigenlijk. Volgende week niks aan te doen. Anderhalve bundel moet ik nog af hebben.